Welkom WEEGSCHAAL. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de terugkomst. Oké, WEEGSCHAAL. WEEGSCHAAL. Verdriet is hier voor jullie WEEGSCHAAL. Jullie WEEGSCHAAL. En je moeder heeft geholpen om iets te krijgen. En het gaat niet lukken. Data en informatie over het boodschappen is nou boven water gekomen. En als een boodschappen is je moeder of je vrouw problematische situatie voor u, weeskal aan een boodschap. Dus de conflict is nou over. Het is zoiets als jullie weeskal samen met de stier had conflicten. Of met mensen, vrienden en kennissen. Jullie weeskal. The conflict is now over. Problematic situatie. Transition komt op. Geen succes voor een kreef. Een jong kreef. Mensen al recognize wat een jong kreef heeft gedaan. Een eind is hier voor een jong kreef. Verdriet voor een scorpion in je leven. Omdat mensen recognize wat deze scorpion heeft gedaan. Dus we zien desperation voor een oude koppel. Een oude koppel is nou een zwaar financieel problemen. Verdriet voor een scorpion. Ik weet het niet. Deze kreef en een scorpion vrouw. Verdriet voor een kreef en een scorpion vrouw. Mensen nou recognize wat een kreef en een scorpion vrouw heeft gedaan. Een oud kreefvrouw en haar man is in een heleboel problemen. Dat komt op in deze week. Oké, we gaan even kijken. There is the energy van een Ramley of Boodschap person. En deze Ramley of Boodschap person is now in desperation. En het heeft mee te maken met deze persoon. Deze Leo person wordt ontslagen van zijn baan. Omdat deze Leo person heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En ze wordt direct op voet ontslagen. Oké, van wegens is wat ze hebben gedaan. Problematic situatie voor jullie als jullie moeder is een kreef of een boodschatter. Issues, problemen met deze kreef of boodschatter. Als is je moeder of is je vrouw. Heel veel issues en problemen. Sommige van jullie weten dat is in een relatie met een Ramley of boodschatten. Is het een broer of een zus of zo. Problematisch voor deze persoon. En deze Leo. En Leo wordt direct op voet ontslagen. Het is een Leo. En ik zie problematische situatie voor deze Leo. Omdat deze Leo komt terecht in een heleboel issues en problemen. Mensen nou recognize wat een waterman heeft gedaan. Mensen recognize dat een waterman en zijn vrouw of een waterman have creëerd some sort of a contractual overeenkomst. Een waterman heeft als steenbogel geholpen om some sort of a contractual overeenkomst te creëren. Mensen nou krijgen inzicht van wat de waterman heeft gedaan. Dat de waterman heeft gewerkt met de boodschappen verdriet voor deze waterman en deze boodschappen. Omdat mensen krijgen nou inzicht van wat deze waterman en deze boodschappen heeft gedaan. Dus informatie is nou boven water. Een boodschappenvrouw en haar man is in heleboel problemen. Een boodschappenvrouw, als jullie zijn connect met de boodschappenvrouw. Deze boodschappenvrouw is in een heleboel problematische situatie. En mensen gaan nou recognize dat deze boodschappen samen verdriet. Verdriet voor waterman, verdriet voor boodschappen en verdriet voor een kreef. Want een touwmoment komt op. Omdat mensen krijgen informatie en inzicht wie deze mensen zijn. En het netwerk en hoe deze mensen hebben samengewerkt. Dat de boodschap op de workfloor wordt aangepakt, keihard aangepakt. Oké?
Dan wanneer we zien de 7 van staven. De 7 van staven is dat moeilijkheid voor een stier en een maagpersoon. Deze stier en deze maagpersoon hebben iets gedaan. Mensen ook krijgen een inzicht over wat was aan de hand. Als je hebt wat ouders, als je ouders is een leeuw, kreef, maag of stier, problematische situatie waar je moet je ouders even gaan helpen in deze week, oké? Geen succes voor een kreef. Mensen recognize dat een kreef had some sort of a contractual overeenkomst dat was voor de zaak van een steenbok. Mensen recognize dat een weegschaal helpt een kreef daardoor om documentatie en informatie te krijgen. Dat ze kunnen soms soort van ondernemen opzetten wanneer ze gebruiken iemand anders data en informatie. Dus dit is een situatie waar geen succes omdat een boodschappenvrouw samen met een maag probeert some soort of nieuwe start te geven aan een kreef en het gaat niet lukken vanwege doordat mensen recognize dat een weegschaal aan een kreef en creëert some sort of a chaos. Want geen succes, het geheim van een kreef is nou boven water gekomen. Mensen recognize dat een kreef is niet de eigenaar van een bedrijf. Mensen recognize dat een kreef creëert some sort of a contractual overeenkomst en gebruikt iemand anders data en informatie om terecht te komen bij some sort of a status door het verbruiken van iemand anders informatie. Dus daar zie je dat die recognize dat een boodschappenvrouw en een maag aan de vrouw geholpen. En ik zie dat de waterman gaat het beëindigen, omdat de waterman is nou opgekomen en recognize wat is gebeurd. Problematische situatie voor een oude kreefvrouw en haar man is een heleboel problemen. Een tweeling heeft opgegeven deze koppel en vertelt wat deze koppel heeft gedaan. Een tweeling geeft door dat some sort of a contractual overeenkomst dat ze heeft. Een kreefvrouw en haar man hebben het aan ze gegeven. Een eind is er voor deze contractual overeenkomst en ik zie dat mensen staan stevig in zijn schoenen. Ik zie transition in een groep van mensen. De eind voor een young kreef. Mensen nou hebben young kreef gepakt en recognize dat deze young kreven hebben mensen verbruiken om dingen te doen. En het is manipuleren in situatie een heleboel mensen. Mensen nou recognize dat deze young kreef was niet goed bezig. En een tweeling gaat deze young kreef even gaan opgeven. En zorgen dat deze young kreef krijgt nooit werken. Omdat het is een situatie waar ik zie personeel zaken, HR. Ja, personeelszaken gaat even doorgeven aan een kreefvrouw en laat mensen weten dat een kreefvrouw is niet goed bezig en deze persoon moet niet nooit wordt aangenomen vanwege wat ze heeft gedaan. Nou, dames en heren, ik denk terug. Vanwege dat deze kreefvrouw aan zoveel mensen kan manipuleren en zoveel dingen probeert uit te halen bij mensen. Dat je gaat even nou recognize, mensen gaan nou recognize dat Jezus, deze persoon, creëert zoveel chaos. En mensen gaan nou recognize, nee, deze persoon is niet, moet niet in het bedrijf leven. Teruggekomen vanwege dat deze persoon heeft heel nodig, omdat deze persoon heeft zoveel chaos gecreëerd en heeft zoveel geld opgelegd en mensen gemanipuleerd, dat ik zie dat een blokkade wordt gezet op deze kreefpersoon naam. Nou, dames en heren, sommige mensen kunnen zeggen dat dat is vreselijk,
Maar soms mensen wil niet van zichzelf zien dat ze is niet goed bezig. Dat een paar essentieel is missing. En dit is een situatie waar deze persoon is te ver gegaan. Het is een problematische situatie dat affect heel veel mensen. En deze persoon, deze kreef was te ver gegaan. Deze kreef is tussen de leeftijd van 35 of 25 en 45. En deze persoon hebben zoveel chaos gecreëerd dat nou een eind, je ziet de energie van de dood, some sort of a contractual overeenkomst dat de kreef hebben, wordt behindigd vanwege dat mensen recognize dat deze kreef heeft gecreëerd zoveel chaos vooronder dat ze gaat besluiten dat deze kreef nooit een kans krijgen om te doen. Een oude kreefvrouw en haar man is in een heleboel problemen. Jullie kunnen het daar zien. Deze oude kreefvrouw hebben samen gecollaboreerd en creëer heleboel contract en krijg geld. Verdriet is hier vanwege doordat korte contractual overeenkomst dat deze oude kreefvrouw en een jonge kreefvrouw heeft gecreëerd was niet gebaseerd op feiten, omdat het bedrijf was niet van ze. En mensen nou komen achter wat deze mensen heeft gedaan. Dus de waterman geen succes voor een waterman. Een waterman probeert een jong kreef te helpen en mensen recognize wat deze waterman heeft gedaan en hebben het dichtgegooid. Problematische situatie voor een Leo en zijn moeder, een Leo en zijn tante, een Leo en zijn kennis is nou in een heleboel problematische situatie. Een boodschapper, een koppel is nou hebben problemen. Voor sommigen van jullie, maar sommigen van jullie moeten even je ouders. Daar is een situatie waar sommigen van jullie, het is noodzakelijk dat je gaat even je ouders financieel helpen of steunen in deze week, omdat daar is some soort of a problematic situatie met je ouders en mensen moet zoiets als steunen voor je ouders kan even geven, oké? Nou, als we bekijken de mensen en wat je hebt mee te maken met de mensen. Heel veel van jullie weegschaal gaat even recognize dat een kreefvrouw en de ram was niet goed bezig. Oké, een kreefvrouw is niet goed bezig en een kreefvrouw en zijn kind, dat is een Leo of een ram is niet goed bezig. Je gaat dat nou achter zien, je gaat dat nou recognize en je gaat de beslissing nemen om weg te stoppen van deze mensen. Als jullie weegschaal was op zoek naar werk, ik zie some soort of aanvragen komt en dat gaat jullie even helpen. Stabiel, ja. Dus weegschaal, dat was op zoek naar werk, some sort of a new contractual overeenkomst wordt aangeboden aan jou, oké. Dan we zien de energie van de 6 van Pentacles. En de energie van de 6 van Pentacles is dat mensen nou recognize en ik zie help komt binnen. Financial help. Ik zie, en dat zeg ik tegen jullie dat sommige van jullie moeten je ouders financieel even gaan steunen in deze week. Mensen nou komen achter waar een heleboel geld is gebleven en recognize dat een kreefvrouw hebben een heleboel geld verdiend of genomen of gekregen, zij en haar vrouw. Deze kreefvrouw heeft samengewerkt met zijn man en heeft geld gekregen dat was niet van ze. En ik zie dat de tweelingvrouw nou recognize dat deze kreefvrouw en haar man was niet goed bezig en geeft ze some sort of a contractual overeenkomst dat was niet gebaseerd op feiten. En mensen nou recognize dat deze mensen creëren een diefstal en hebben ze daar ook mee geslongen daarin. Dan als we bekijken de energie van vrienden en kennissen, jullie weegschaal, als je bent in een relatie met een Leo of een weegschaal, een tower moment, deze persoon wordt ontslagen van zijn werk. Mensen recognize wat een Leo of een waterman heeft gedaan en die wordt op voet ontslagen van zijn werk, oké.
In de huis van op de workvloer, een heleboel van jullie hebben mee te maken met de boodschappenvrouw en mensen krijgen inzicht van wie deze boodschappenvrouw is en wat deze boodschappenvrouw heeft samen met een maak heeft gedaan. En mensen krijgen om te weten wat ze heeft gedaan. Jullie weegschaal gaat nou recognize dat een kreef was niet goed bezig. Jullie weegschaal geloof in een kreef en dacht dat een kreef was goed bezig. En nou je recognize dat deze kreef was oneerlijk en deed dingen dat was niet van toepassing. En emotionally, jullie weegschaal mensen zijn zeer emotional. Gaat je rug even draaien. Sommige van jullie weegschaal, dat is in een relatie met een scorpion. Een scorpion gaat weglopen. Een scorpion recognize dat, ja, zoals deze scorpion recognize, ik denk niet dat je bent blij met mij en wat ik doe voor jou. En als deze scorpion weglopen, je krijgt nood. Iemand anders dat gaat zo voor jou daar blijven voor jou, weet je. Deze scorpion now recognize that jullie weegschaal neem ze voor, ja, so it says, ja, hij kan alles doen, maar het is so it says, jij bent, so it says, ja, je bent altijd daar, dus maakt niet uit wat ik doe, ja. En ik zie dat deze scorpion gaat weglopen. Het wordt zeer emotional voor jullie weegschaal. Emotional situatie met de boodschap. En heel veel van jullie weegschaal dat is connect met de boodschap. Een problematische situatie voor u en een boodschap. En mensen gaan nou op te komen. Dat u en je moeder of u en een ramly of boodschapperson samen met de waterman hebben iets gedaan. En het is nou even boven water gekomen. Dus als, zeg maar, je moeder is boodschatter en je broer is een waterman en de scorpion, mensen, dit is een zeer emotional situatie tussen u en je siblings, je zus en broer en je moeder. Problematische situatie. Geen succes voor een kreef en een boodschatter. Een kreef en een boodschatter probeert iets te doen dat was niet door de boek, er wordt gepakt. Mensen, groepen mensen beëindigen some sort of a connection met de kreef, omdat mensen recognize dat deze kreef was echt niet goed bezig. En jullie weegschaal gaat beëindigen some sort of a samenwerking met de kreef, omdat je recognize dat deze kreef is niet goed. Een tweelingvrouw gaat iedereen opgeven, omdat deze tweelingvrouw recognize dat een kreef was niet goed bezig. En de tweelingvrouw kan, zoals het een advocaat, gaat deze kreef keihard aanpakken. En mens gaat nou een inzicht krijgen over wat deze kreef heeft gedaan en een beëindiging hier zetten. Dus dames en heren, het is een zeer positive energy. Verdriet voor een kreef man en een kreefvrouw. Verdrietige situatie omdat een jong kreef tussen de leeftijd van 25 en 45 wordt gepakt voor diefstal. Mensen nou recognize dat een contractual overeenkomst dat een kreef hebben was niet van ze. Het is zo, het is een kreef creëer illusion op de workvloer. En heel veel van jullie weegschaal gaat geen nieuwe contractual overeenkomst voor een kreef aan zijn ouders kan geven. Omdat jullie recognize dat deze kreef en zijn ouders hebben dingen gedaan dat was niet door de bocht. Op het moment een stier of een leeuw wordt ontslagen, geen nieuwe contractual voor een kreef, geen nieuwe contract voor een kreef, verdriet voor een kreef op de workvloer. Mensen nou recognize wat een scorpion en een kreef heeft gedaan. Some sort of hulp komt van een tweeling om jullie te helpen. Een eind is hier voor een jong kreef. Het komt op als een kreef of een
een vis, een young crave of a vispersoon, oké? Dus ik heb een young crave en een vispersoon heb iets gedaan dat was niet door de boek en deze mensen wordt keihard aangepakt voor wat ze hebben gedaan. En maak aan een boodschappenvrouw. Een boodschappenvrouw had een tweeling geholpen om iets te doen, emotioneel behind the kind, want deze tweeling besloten some sort of a contractual overeenkomst te beëindigen en de werk tussen ze en een crave te beëindigen vanwege dat deze vrouw kwam achter dat de crave was niet goed bezig. En hebben een heleboel geld samen met haar man genomen. En de tweeling staan stevig in zijn schoenen en begin door te geven dat deze koppel hebben ze in een problematiek doorgegeven. Dus emotionele situatie waar een conflict was daar. De conflict is nou tot een eind gekomen. En mensen recognize wat speelt. En een goede stad komt vanwege doordat jullie nou recognize dat een koppel, een kreef en een leeuw koppel, was niet goed bezig. En een jonge kreef wordt nou echt keihard aangepakt voor de illusie. Deze persoon creëert illusie. Mensen nou recognize dat een kreef en een leeuw samen met de boodschapper een eind. Een eind voor een kreefvrouw, een leeuw en een boodschappervrouw een eind. Omdat mensen krijgen inzicht en komen achter wie deze mensen zijn en wat ze hebben gedaan. Namaste.